Dus je kom hier al heel lang? Ja, we komen hier, ik denk deze zomer al 34 keer. En wat lokt dan al hier en weer om hier te komen? Ja, dat is heel bijzonder. Ja? Het is eigenlijk haast niet eens uit te lezen, maar de loften en de mooie zinnen, jongens, ondergaan zien. Nou, dat is heel bijzonder. Ja. En het rozige van Truit en ja, het wilde van het wetter soms. Het is gewoon heel bijzonder. Aha. Ja. En hebben we een mooi plakje? We hebben een prachtig plakje, we zijn heel tevreden. Oh, vlak onder maar. Ja, we zitten hier mooi. Het rijdt er nog wat heen, maar voor dan weer mooi te komen, dan kun je nou, zijn er helemaal roergym, park, dat gym. Oh. Nou, Warkum daar op de andere kant. Ja. Dan hebben we een mooi huis in Wommels, daar ben je hem goed, zei je hem, en dan word je hem hier toch altijd wijs. Hoe kan dat dan? Ja, ik snap het eigenlijk zelf ik net. Het is heel bijzonder. Maar ja, dan worden we hier toch weer wezen. Dat wetter en die wind en die loften, het is gewoon geweldig. Ja, we zijn er eigenlijk nooit, we binnen hier nooit put, jongen. Nee. Het is gewoon uniek. Een uniek plakje. Maar we moeten net vol beren, want dan kom je naar vol meer zo niet meer. En de rest is wel wat belangrijk. Ja. Wesp. Een wesp. Dat wordt nou in een klomp. Dat kan ik graag in. Ja, dat weet ik er niet meer. Mijn hobby is dus Lego. En dat is een tijdverslindend hobby. Ja, ik kan hier al, als ik naar boven ga, overdag of 's avonds, ja, een uur is voor mij niks. Ja, en dan voor ik het weet is het 6 uur. Voor ik het weet is het 10 uur. Ja, dat gaat zo snel omdat je dus echt met dingen bezig bent. Nou ben je helemaal in je element? Ja, geweldig. Ja, dan ben ik echt rustig aan en dan... Ja, wordt het mooi? Ja, ja. Zo. Wat wordt het? Politieauto. Als je al bezig bent, dan heb je net volle praat meer, hè? Nee, dan ben je lekker heerlijk ontspannen bezig, hè? Dat is ook de bedoeling. Hier kom je dan helemaal tot rust? Ja, echt tot rust. Ik kan me helemaal daarin verzinken en ja, je kan ook heel veel dingen verwerken erin. Ja, als je dus problemen hebt en denkt, oh, wat moet ik daarmee aan, of wat moet ik daarmee aan? Geen punt, dan gaat hij hier rustig zitten. Ja, dat zegt de jongste dochter zegt ook, nou, die zegt dan nou, ouwe, ga naar boven man, ga lekker je eigen ontspannen. Ja? Ja, die vindt het ook geweldig. Ja? Maar dan hebben ze even je nocht van jou en dan sturen ze jou naar boven. Nou, nee, dat dus niet. Maar het is gewoon zo van... nou, die ziet wel aan mij of ik te druk ben. Ja. Ga even lekker ontspannen. Ja, nou, dan ga ik naar boven. Zit ik hier 1,5, 2 uur of 3 uur. Dat maakt me helemaal niet uit. Dus het is heel belangrijk voor jou? Ja, ik kan er echt helemaal in vinden. Elk mens heeft zijn up en downs. Ja, nou, en dat moet je op een gegeven moment ook een beetje opzij kunnen zetten.
En er is dit een heel mooi middel voor.